De slechte financieel-economische situatie op Curaçao wordt op verschillende manieren zichtbaarder. Alleen al in de eerste maanden van dit jaar hebben meer dan 1200 mensen zich aangemeld voor een onderstandsuitkering. Dat blijkt uit papieren die minister van Financiën Kenneth Gijsberta aan het CFT, het College Financieel Toezicht, heeft gestuurd. Dit is een gevolg van de vele ontslagen die er op Curaçao zijn gevallen. En daarmee is het aantal mensen dat onderstand heeft op Curaçao al de 8000 benaderd. En dat is een enorm aantal. Elke maand moet onderwijsorganisatie VEFEC 88.000 gulden meer uitgeven dan het heeft. En dat is een hele slechte financiële situatie. Dat zei interim-directeur Ludwig Alberto in het parlement, waarin gesproken werd over de toekomst van VEFEC. VEFEC heeft gewoon te veel hoge uitgaven en daarmee zorgt het voor een zeer slechte financiële situatie. De directeur van Insel Air, Lars de Brabander, betreurt dat het vluchtschema van Insel Air de afgelopen dagen in de war raakte, onder meer door technische problemen. Dit had gevolgen voor verschillende passagiers. Vanuit Aruba hoorden we mensen die uren moesten wachten, geen informatie kregen. Sommige mensen moesten ook de nacht doorbrengen op de luchthaven en dat alles zorgde voor een heel vervelende situatie. De Brabander biedt zijn excuses aan en werkt aan een oplossing. Extra heeft vandaag aandacht voor achtergronden rond de dood van Ellery Frey. Die is 8 oktober om het leven gekomen tijdens een auto-ongeluk op de Pater Eeuwensweg. Kort daarvoor was hij met zijn familie ingecheckt op een cruiseschip voor een vakantie. Maar zonder dat zijn moeder het wist, was hij nog naar huis gereden om een PlayStation te halen. Op de terugweg is de auto over de kop geslagen en tegen een palmboom aangereden. Frey kwam daarbij te overlijden. Zijn familie hoorde pas van het ongeluk toen de boot al vertrokken was. Aangekomen op Bonaire kon de familie terugkeren naar Curaçao. De viering van de Dag van de Autonomie gisteren op Curaçao had in het begin van de dag vooral te maken met heel veel regenval. Daardoor gingen niet alle activiteiten door, maar later op de dag was er veel interesse toch voor een bijeenkomst in Punda, een informatiemarkt. Ook was er een officiële herdenking van 10-10-10 op het Wilhelminaplein. En daarbij zei minister-president Eugène Ruggenaat onder meer dat we het niet makkelijk hebben, financieel-economisch gezien, maar dat de regering blijft werken aan een structurele hervorming van Curaçao. Het Europees Hof van de Rechten van de Mens heeft bepaald dat Nederland €5000 moet betalen aan Francesco Corallo. Deze casino-eigenaar op Sint Maarten heeft in 2017 114 dagen in een politiecel gezeten met te veel mensen, te weinig ventilatie en een lekkend toilet. En volgens het Europees Hof van de Rechten van de Mens is er daarbij sprake van foltering. Ook moet Nederland de proceskosten betalen en die bedragen €5500. Een bijzonder eerbetoon aan Shurendi Martina. Die woont zoals bekend in Clermont, Florida. En daar hebben ze op 9 oktober Shurendi Martina Day. Dat is als eerbetoon aan de lokale bewoner. Er is veel interesse voor Hensley Meulens als manager voor een Amerikaans honkbalteam. Eerder melden we al dat de Cincinnati Reds met hem willen praten. En nu weet men in Minnesota ook dat de Minnesota Twins graag Meulens zouden willen hebben als manager voor het team. Zo meldt de Minnesota Star Tribune. In het noordoosten van Florida heeft men te maken met een orkaan die heet Michael en die is inmiddels categorie 4 orkaan geworden. Harde windstoten, veel wateroverlast. Meer dan 400.000 mensen hebben inmiddels hun huis moeten verlaten uit voorzorgsmaatregelen. En de vrees is dat de orkaan zich nog verder ontwikkelt en wellicht een categorie 5 orkaan kan worden. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.